Vigor niet opgeeft. Waar gaat het om? Energiebedrijf Vigor heeft laten weten dat ze zich willen blijven inzetten voor Curaçao. In een persbericht dat gisteren is verstuurd spreekt Vigor over een commercieel conflict dat nu zou bestaan, waarbij het streeft naar een eerlijke oplossing via juridische wegen. Simpel gezegd, Toobase en Curaçao hebben het gehad met Vigor. Ze hebben vorige week bekendgemaakt dat het contract is beëindigd. Vigor heeft 1,5 jaar geleden een contract getekend met Curaçao om de komende 30 jaar de IJsselraffinaderij en Bullenbaai te beheren. Volgens eigen zeggen hebben ze in die periode $18 miljoen geïnvesteerd. Maar Toobase benadrukt dat er nog een achterstallige betaling is van $12 miljoen. En dat er sprake is van geen goede samenwerking. Sterker nog, een structurele wanprestatie. Curaçao heeft het contract opgezegd. Vigor zegt nu, we willen blijven werken en verwijst naar juridische wegen. Dus dit kan betekenen dat er een juridisch conflict gaat ontstaan over het